aan de inzet van voorlopige, of bij de toepassing van voorlopige hechtenis, daarvoor gelden bepaalde voorwaarden. Ja. Een van de voorwaarden is dat het moet gaan om een ernstig strafbaar feit. In ieder geval een feit waar meer dan 4 jaar gevangenisstraf op staat. Ja. Grosso modo zijn dat specifieke artikelen die ook aangewezen zijn. Ja. Daarnaast zijn er nog een aantal gronden voor voorlopige hechtenis. Ja. Nu wordt er vanuit de advocatuur wel eens gezegd van dat aan die gronden eigenlijk, dat er eigenlijk niet zo meer naar gekeken wordt. In die zin dat er door de rechtercommissaris, als er sprake is van een verdachte en er sprake van zo'n feit, dat er eigenlijk soms automatisch tot voorlopige hechtenis wordt besloten. Kent u die klacht? Ja, die klacht ken ik wel. Ja. Ja, die ken ik wel. En misschien zit er ook wel eens wat in hoor, dat sluit ik echt niet uit. In die voorlopige hechtenis, die eigenlijk bedoeld is om in het strafproces iemand vast te hebben omdat hij nou anders niet ontsnapt, hè, aan zijn vervolging, zit natuurlijk ook een element van straf. Dat is dan die geschokte rechtsorde, heet dat dan zo. Mm. Nou, dat element, ik kan me voorstellen dat de verdediging daar moeite mee heeft, die geschokte rechtsorde, hoezo, bewijs dat nou maar eens. Mm-hmm. Hè? Maar dan moet je toch denken aan een strafbaar feit dat een enorme opschudding heeft verwekt. En die kan rond zijn. En dan zeggen we even de zaak Volkert van de G. Met voor. In feite was het een heel eenvoudige zaak. Ja. Hij had geschoten, er waren getuigen, hij heeft bekend, niks mee mis. Kon je in, strikt genomen, hè, als het gaat om de moord, kon je afdoen in pakweg een half uur. Dat is niet gebeurd natuurlijk. Nee. En hij is ook niet, dus de zaak was wel rond, maar wat ga je dan doen in de voorlopige rechtenis? Waren de medeplichtigen. Je gaat naar een onderzoek naar de geestvermogens doen, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. En dat zijn natuurlijk elementen in de voorlopige rechtenis waar de verdediging moeite mee heeft. Mm-hmm. Want wat is dan die geschokte rechtsorde? En maar het is natuurlijk ondenkbaar dat na 3 maanden de betrokkenen op vrije voeten zullen zijn. Ja. In zo'n geval als Volkert van de G kun je dat natuurlijk voorstellen. Daar was de rechtsorde ook geschokt. Geschokt. Ja. In andere gevallen is het soms natuurlijk minder aan de orde. Tuurlijk. Zou zeggen, het argument wordt nog wel eens onjuist gebruikt. Ongetwijfeld. Zeker als we een beetje grote drugszaken. Nou, niemand is geschokt door een drugszaak. Natuurlijk wordt heel vaak. Ja. Wordt nog. Andere kant. Ja, als je pragmatisch bent, als er straf volgt, je hebt het maar achter de rug. Hè? Ja. Maar dat is echt heel erg want het staat praktisch. Het staat een beetje op gespannen voet. De verdachte is nog niet veroordeeld. Absoluut. Nee. Absoluut. Ja. En we hebben inderdaad ook de regel, je wordt pas schuldig wanneer je rechter je schuldig verklaart. Ja. En je bent in feite onschuldig. Je wordt geacht onschuldig te zijn. En dat is iets wat dan echt een haakse staat op de voorlopige rechtenis.